Bepaalde verhalen kun je opleuken. De geschiedenis van Nederlands enige tank en een grove misschatting van dat wat komen ging. Bij sommige verhalen kan dat niet. Dit is zo'n verhaal. De beste stuurlui staan aan wal. Vraag aan een groep wie er tijdens de Tweede Wereldoorlog in verzet zou zijn gekomen tegen de nazi's en spontaan worden de grootste helden geboren. Feit is dat slechts een klein deel van de Nederlanders actief in verzet kwam. Niet voor niets. De mogelijke represailles waren al net zo onvoorstelbaar als de hele bezetting toch al was. Zou jij echt in verzet komen? Als je je echt goed zou kunnen inleven in die situatie en doordrongen was van de mogelijke consequenties? Als dat zou betekenen dat je geliefden mogelijk een zoon of dochter zouden kwijtraken? Een vrouw, man, vader of moeder? Met spijt durf ik voor mezelf hardop te twijfelen. Zou jij een held zijn? Dit prachtige historische pand op Wilhelminasingel 71 in Maastricht is nu een studentenhuis. Ongetwijfeld een gebouw waarin wordt gelachen en incidenteel, of vaker, een vage bierlucht door de gangen trekt. Dat mag ik hopen in ieder geval. Maar vervang die bierlucht door de geur van angst, vrede onderkoeldheid en we duiken meer dan 75 jaar terug in de tijd, toen dit complex aan de Sicherheitsdienst, de SD, toebehoorde. Deze Duitse inlichtingendienst hield zich bezig met het opsporen van zogenaamde vijanden van het volk, spionnen, verzetstrijders, maar ook voor relatief simpele dingen zoals het luisteren naar de clandestine radio of het lezen van een illegale krant kon je opgepakt worden en verdween je door die deuren daar. De SD registreerde Joden, spoorde hen op en extra wrang is dan ook dat er in datzelfde huis enkele jaren daarvoor nog een Joodse familie woonde. Het was dus ook helemaal geen gevangenis. In de kelders, waar enkele jaren daarvoor nog producten opgeslagen lagen, werden nu provisorische cellen gemaakt. Doe je ogen eens dicht. Bedenk je dat het pikdonker is. Niet eventjes, maar constant. Koud. En je staat met je voeten in het water. Als je voeten koud zijn, dan heb je het over je hele lichaam koud. Vaag hoor je geschreeuw en het gaat door merg en been. Buiten hoor je iemand heen en weer lopen. Komen ze nu voor jou? Hoe is het met je familie? Zie je ze ooit nog terug? Wat gaat er gebeuren? Minuten worden uren, uren dagen. Misschien zijn het wel helemaal geen uren, maar gewoon minuten. Je besef van tijd verdwijnt. Eigenlijk heb je geen idee. Er is alleen die kou. En angst. En zelfs als je denkt dat je er iets bij kunt voorstellen, dan komt het nog niet in de buurt van hoe het echt geweest moet zijn. Kom bij, jij doet nu je ogen open en je zit weer gewoon in de veilige beschutting van je eigen omgeving. Voor een van de cellen stond deze deur. En het hout bevat veel gekerfde teksten van gevangenen die hun laatste boodschappen of simpelweg hun namen in deze deur krasten, voor het geval zij een opsluiting of verhoor niet zouden overleven. En dat geschreeuw, dat moet uit de folterkamers zijn gekomen, want ook die bevatten het pand enkele. Tegenstanders werden hier gemarteld om bruikbare informatie los te krijgen, zodat niet slechts één verzetstrijder, maar zijn hele netwerk opgerold kon worden. Het doel, het verkrijgen van informatie, heiligde daarbij alle middelen. Een bolwerk waarin de nazi's ongestoord hun gang konden gaan, terwijl buiten de karren over het kei radelden. Twee totaal verschillende werelden, zo ontzettend dicht bij elkaar, achter gesloten deuren.
Het ging er bepaald niet zachtzinnig aan toe in dit kantoor. Zeker vanaf het moment dat Richard Nitsch ondercommandant van de SD in Maastricht werd. Dat was in april 1941. Zijn verhoortechnieken waren ronduit bruut te noemen. Zo bruut zelfs dat hij de Duitse regels op dit gebied overschreed. Nou, en dan maak je het echt behoorlijk bont. De kansen keerden voor het Duitse leger en het verzet in Limburg groeide. Hij werd steeds gewelddadiger. De koppensneller van Maastricht. De beul van de SD. 3500 arrestaties in 2,5 jaar tijd. Hij zou een van de meest beruchte nazi's van de provincie worden. 3500 arrestaties. Dat zijn aantallen die je nekharen overeind doen staan. Hoeveel mannen en vrouwen hebben er achter deze deur gezeten, wachtend op een ontmoeting met Nitsch? Hetzelfde gevoel krijg ik altijd bij het zien van deze waterkist, een van de meer beruchte verhoortechnieken van de SD. Dit specifieke geval komt uit de strafgevangenis van Leeuwarden. Een houten kist met een zinken binnenkant. En die kist werd gevuld met ijskoud water. Gevangene werd erin gelegd en daarna werd de deksel erop gedaan. Met een gevoel van verdrinking als gevolg. Alles om verdachten aan het praten te krijgen. Alweer een heel aantal jaren geleden gebeurde er iets aparts tijdens een van de rondleidingen hier in het museum. De gids kwam uit bij deze waterkist en plots viel er iemand uit de groep op de grond. Wat bleek nou toen deze man bijkwam? Hij herkende die kist nog uit de oorlog. Sterker nog, hij had in die kist gelegen. Het ding had nog steeds een impact. De oorlog liep af. Net als aan het einde van de film zou ik jullie nu graag met een bevredigend gevoel achterlaten. Zeggen dat de daders werden gestraft en verdiende loon kregen. Maar dat is niet zo. Niets hoorde de doodstraf tegen zich eisen, maar dit werd uiteindelijk een levenslange gevangenisstraf. In 1960 werd hij vrijgelaten en verdween hij naar Duitsland. Hij woonde daar net over de grens bij Oldenzaal. Enkele maanden voor zijn dood klopte er een journalist bij me aan om hem te bevragen over zijn tijd in Maastricht. Nitsch reageerde erg kort af. Het moest nu maar eens afgelopen zijn. Hij had zijn straf gehad en wilde rustig van zijn oude dag genieten. Al snel werd de deur dichtgegooid. In 1990 overlijdt hij. De beste stuurlui staan aan wal. Vragen een groep wie er tijdens de Tweede Wereldoorlog in verzet zou zijn gekomen tegen de nazi's en spontaan worden de grootste helden geboren. Maar dit waren de mogelijke consequenties. Zou jij een held zijn, nu je dit weet? De waterkist staat al decennia lang in het museum, een gruwelijke getuige van wat mensen elkaar kunnen aandoen. En de celdeur, die bleef nog jarenlang in het pand aan de Wilhelminasingel te Maastricht. Tot het pand in 1986 werd gerenoveerd en de celruimtes definitief werden ontmanteld. De toenmalige bewoner van het gebouw, de koninklijke marechaussee, schonk deze deur met een even bijzondere als afschuwelijke geschiedenis toe aan ons museum. Als dit hout toch eens zou kunnen praten.